ZVL. Omroep ZVL. Ik, Nick van Rentegem, geeft u de klompjes van alle kinderen van IJsendijken. Oranje ben ik, vrij ontverdeeld. De koning van Spanje heb ik altijd Heel kort even iets zeggen, want ja, dit is tot stand gekomen door inzet van heel veel vrijwilligers. Heel veel mensen die hier al maandenlang actief een rol hebben gepakt om te kijken van hoe kunnen we dit het beste doen. En gelukkig, de weerhoden zijn ons natuurlijk vandaag goed gezind. Vanochtend was ik ook bij de start in Ede, waar het heel druk was. Nou, hier bij de afsluiting in IJsendijken ook heel druk. En ja, enorm veel dank dat jullie er allemaal gekomen zijn.